Zond 2008 vaart de EVT tussen Haas en Skielge. Je zoenen sissen kennen tjin de stream in, want de rederij sleept hem in 4 tiert van de ene naar de andere jochtzaak. Mondes tjin staatssecretaris Mansveld, die geen romte zocht voor 2 veertjinsten naar Skielge. Rederij Doeksen zou financieel net hoe ruimbloeien kennen door de concurrentie van de EVT. Directeur Erwin Rob giet het kwad pleit maar een soort vertrouwen aan. Ook komt het ACM, het controleorgaan Consument en Markt, grote vraagtekens zet bij het besluit van de staatssecretaris. Maar wat als de EVT het kwad pleit dags verliest? Dan gaan we op dat moment natuurlijk goed kijken met juristen wat dan mogelijk is. Alleen voor de beeldvorming en natuurlijk voor mensen die graag hun vakantie willen boeken. Die zullen zich misschien dan toch beginnen af te vragen van goh, zullen ze dan nog wel varen of zou het echt per 1 februari afgelopen zijn? Dat zijn wel een aantal aspecten die we op dat moment, als het oordeel er is, goed met elkaar zullen moeten bespreken. Ja, maar je jou net op? Nee. Wanneer het kwad pleit verlenen wordt door de EVT, val je de sagoortes wis naar je juridische procedures. Directeur Paul Mellers van rederij Doeksen verwacht dat de EVT na 1 februari nog trofvaren zal. Als het vader simmer, maar dien is maar de EVT. Sanet, dan moet Doeksen dan wel onredabele oertochtens krassen en reorganiseren. Mocht nou blijken dat de EVT blijft varen, dan hebben we de situatie terug zoals die was. En mijn standpunt erin verandert ook niet. Dus dan zullen wij gewoon wel, ik zal maatregelen moeten nemen. Ik kan niet leidzaam toezien van, het bedrijf maakt verlies en we treden niet op. Ik bedoel, we weten allemaal in de financiële wereld hoe het is op dit moment. Banken zijn zeer kritisch. En we krijgen ook die signalen, ook van banken. En ook van onze eigen accountant, van je moet wel maatregelen nemen. Als je dat niet doet, dan ben ik niet goed bezig.